Nederlanders weten nog steeds niet hoe belangrijk het is om duurzaam en verantwoord te eten. Dat zegt visser Jan Geertsema. Tientje de kilo. Hij werkt keihard om verantwoorde vis aan de wal te krijgen. Wij komen met de meest verse spullen aan de wal na een week afzien op zee. En als je dat dan een week of twee weken in de koelcel laat liggen, dan is die superkwaliteit weg. Jan werkt samen met zijn moeder. Ze hebben een eigen visie. Door de week vist hij, maar de vangst gaat niet naar de visafslag. Hij verkoopt het zelf op de markt. Ik ben geen handelaar. Ik ben visser. En Jan heeft fans. Mensen die precies weten waarvoor ze bij de kraam van Jan moeten zijn. Hier kan je zoveel verschillende vis krijgen, die ook heel vers is, dat ik elke week wat anders uitprobeer. En ik krijg heel goede adviezen van Jan. Die weet allerlei manieren wat je met de vis kan doen. Dus het is gewoon elke week weer verrassing. Jan heeft zo zijn eigen manier van werken. Hij heeft een bijzondere methode om de prijs van de vis te bepalen. Maar sinds ik gewoon 15% boven de veilingprijs ga zitten, dan jaag ik gewoon allerlei handelaren helemaal in de stress. En dan gaan ze over mij heen. En dan krijgt de visser nog veel hogere prijs van de conculega die gewoon het allemaal de duurzaamheid een worst is. De vissen zijn tegenwoordig niet meer zo groot als vroeger. Jan heeft het als visser zelf zien veranderen. Deze is 3-4 jaar, is nog veel te jong. Maar grote tarbotten zien we eigenlijk nooit meer in de Nederlandse Noordzee. 100 uur per week is Jan op zee, maar het geld stroomt niet binnen. Al heeft Jan niet veel nodig. En ik heb zelf alleen maar een hemd en een broek nodig. En wat krijgt de klant van Jan? Die krijgt dus superverse vis voor een eerlijke prijs.